hier nadert de haven zijn voltooiing. Wij missen alleen nog het havengebouw. Hier worden nog enkele grondwerkzaamheden verricht. Het havengebouw moet op deze plek komen. En welk een havengebouw? Verkocht voor 1000 gulden. U ziet van een weg nog geen sprake. De toegangstrap, welke de haven een snelle verbinding gaf naar het café-restaurant Het Ankertje. Luchtfoto's gemaakt door Chris Schaap. Hier ziet u Gerrit ten Bleker op het schip van de heer Riesenbeck, die dacht dat hij van Durgendam naar Andijk in een uur kon varen. Zijn vrouw begreep er ook niets van, maar Harry Zwageman heeft haar het een en ander uitgelegd. Hier staat mevrouw Riesenbeck op de steiger en had zich reeds weduwe gewaand. Met trots ons eerste aankondigingsbord. En hier weer onze vriend Paul Kruitser en zijn vrouw Tony, die als eerste de haven zijn binnengekomen. Natuurlijk bijzonder trots op de nieuwe aanwinst. Ze hebben er ook hard aan meegewerkt. Uiteindelijk moest de haven ook geopend worden. En nadat iedereen zich verzameld had in café-restaurant Het Ankertje, gingen we opgetogen naar de haven. De voorzitter Henk Vriend hijst de vlag. En het was een echte feeststemming. Met z'n allen bekijken we de steigers. Het eerste schip van de familie Kaas. En hier ons allen uitstapje naar Medemblik. Met de 3 schepen zijn we daarheen gevaren. Vol opgetogen mensen. Supermuis heette dit bootje. Hier allemaal verzameld om uit te varen. Onze eerste bezoekers met hun bagage. De heer Van der Linden voorop. Op weg naar Medemblik. Naar het Zwarte Wijfje. Waar jammer genoeg geen campagne was te krijgen. Staversiool van Wim Pannemans. En toevallig net de Westwalbotterwedstrijden in de buurt. Schitterend gezicht. Prachtige entourage voor de opening van de haven.